Winsut uku ide kande. Wins pesma kibri kande. Maar stil, we bar alasma odi. In heel Europa, in heel Afrika, Karkong, in heel grond dat pesra mande en pesma de sa e volg uno. Ne sen wan speciaal big up ju alamala in naam van koning Jezus. Ja man, wan speciaal big up ju alama sa e volg me, alama so volg me, alama so arki me, alama so wan yere wan sani, wan speciaal big up ju alamala. Ja man. Special big up the alasma. We abori this we go live today. We abori this we go live today. And unespana next. One special big up the alasane gewoon. Ja, en is normaliter une waktis mag dino live. Maar if one tins mag dino live, dan kan ook aan praten boskopuan. Uno een waktif live deal. Volgens mij arki. Of een pratief live kong adoro fusma arki en smai bige playang. Vika arki a live rechtstreeks amoro bongi. Dan was man af contact aki ja of nee of whatever. Begrijpt u? Maar nogmaals van speciaal big up G alasma. Alasma sa e volg, alasma sa sap me, alasma sa ap me in assiste. Ja man. Vandaag is zondag. Over 12. Ja, ietsje over 12. We willen op de eerste plaats de Heere God bedanken voor Atisa met Koosje die de Libisma. In genade sa apku uno. In genade sa apku uno. We bedanken de Jezus op de eerste plaats voor in goedheid sa apku uno de Libisma. We bedanken Jezus ook toe voor afvrije willen sa gulik libisma dienen. Sommige want dienen whatever, maar afvrije willen sa gi unulik libisma. Amone sama abja so no sari afro ko. Yoshe obay wang. Ja ba so. Maar voor kan den poot. Shit, jongen, mister, te agu select me want den poot toch. Je bora bos bal soep of bos bal pootje soep toch. Maar ja, we zijn een speciaal big up die alles maar voor taki. Dat masala do taki garantangi voor adief die op de eerste plaats. We actie genade. We beg you voor vergeven voor alle zonde. Zou we make alle die voor je aangezicht, bewust en soms onbewust. Maar we actie voor vergeven voor al onze zonden. En wat we krijgen aan je diri Santa broeder in de naam van koning Jezus. Begrijpt u? Ik heb altijd gezegd, de mens wil, maar God bepaalt. Libisma we wani magado e bepaal. En daarom ik altijd schrijf de in de Bijbel voor vinden. Schrijf die altijd voor lezen en onthouden. Schrijf naar ware woord voor gado. Ja en amen. Je begrijpt dat. Kerstdag en dan die voor 4. Want je discussieert aan de Bijbel onderling, gemeente onderling, dat je trouwens dat je aan 4 kerst. Omdat kerst nou die voor bezoening, na deze Christus kon dit je zondelijk libisma, sang aan verdien, maar toch adoen. Soma you nangami to atrobi voor een verzoen en mek boom. Soma nami nangayu. Unom de schriftgeleerde, unom des masaleri in a woord, des masam bribi in a woord. Want te bribi na woord lip in you. Inom go studera in da dinju, in briba in ifalibi in you. Je kan haal tekst gewoon in Matthäus of Hebreeën of Genesis of Karko Lucas Matthäus. Je kan haal tekst aan. Sayo leri san dinju in Bijbel woord toe. En dan go studeer.
En ga met taki garantangi. Voor alles aan je me gebeurt om je heen. Ik ga het nog een keer zeggen. De mens wil, maar jij bepaalt. Jouw woord is ja en amen. Het heeft geen zin om te doen alsof je naar de kerk gaat, terwijl je gedachten ergens anders zijn. Het heeft geen zin om te doen alsof je iemand bent die naar de kerk gaat, de jongen van de kerk, terwijl je niks in je hoofd hebt. Het heeft wel zin om dat uit te stralen. Ligt van buiten ze stralen uit, in een woord toe, in een handelen, in alles, Sani. Masragado, met actie in een neef koning Jezus. Voor mij sranamang, sang eteki, wat leed, of wat pijn voor een trouwang, voor mij €4. Op de eerste plaats met Biggie, die familie Bouterse. Met Biggie gado, tapa fospresi voor aheris 3. Aher fiti. Alla pijn, alla smaad en laster. In zo'n jari om one persoon. One persoon die is king, de nuda grond tapuma en sil de agado. Lek fawe shing, lek fa wan kerki me shing, lek fa inwans ma wan shing. Maar meer nog, die akong, anoleru hogri. En tegendeel asoru, dat we hem daar wang en om ka wang. De heer Bouterse, mi pa, mi grandpa, mi omu. Alles sani voor mij. Dat agwe, dat do karen, en toch libis van een acceptering. Zou be wani abem sukkel, abem da atoso, abem e bari, abem e krei. Zou be wani, ube wan taki, ala zou be taki, ala zou taki om een jari. Dat desondanks abem se krei ete. Gado tak nee, mijn woord is ja en amen. Gado tak in een woord, mijn gedachte is niet als de uwen of suma. Mijn gedachte aan u anawang. Jezus ko in is king flibisma, maar in een ziel aan een geest. En daarom kom marteling aan grond apostolic libisma. Jezus aan het kruis en Barabbas loslaten. Jezus aan het kruis en Barabbas vrijlaten. Daarom kan ik in grond apostolic in een king minanga you. Maar een geest, nou een heilige geest. Kotek pijn minanga you. Dus zij bij verwacht voor buiten dat we bestellen op een herting voor je te kan. Vandaag is van hem en morgen is van ons en wij. Uno sa fogwe. Uno sa fokong, maar uno sa fogwe. Imma mekia, je bent de baby kroipi. Laten wij weten dat wij niet moeten gaan kijken naar wat men ons leert. Hij heeft het al gezegd. Ta vrouw je biggie. Hij bedje in gezin. Mijn actie de vergiffenis in. Want in zin moet je behouden. If you no want din gado, you vrouw fima het din. You pje het din. Want ta kom baka. Dan no man luka baka. Voor een crossie op vlakka. Vandaag zie je heel wat op FB. Je leest, je scroll. Maar ik ga je één ding zeggen. Laat het van buiten ons niet weerhouden. Laten we één ding weten. Dat hij gestorven is in Christus. En wie ben jij om te beoordelen dat hij zo was of zo is? Wie ben jij? Waarom kijkt u steeds in de balk in mijn ogen en de splinter van jou zie je niet? Ja toch? Ja toch? Wij allemaal die schrijven, wij allemaal die ons ding doen. Power en lobby. Maar laten wij de balk in ons ogen alvast gaan kijken. Alvorens wij de splinter zien van een ander in zijn oog. Of hij of zij zijn oog. We zijn vaak genoeg om te bodieren wat men zegt, wat men praat. Hij had altijd gezegd, maar we vergeten snel.
En daarmee kan takine wakabakawa leider, wakabakawa woord toe zei libi. San kan gi inspiratie en godoro nanga even succes. Lek fa taki. Kono lugu sas me schrevi. Ake fiches. Te potsa na Facebook. Potsa ni sabota be tegunu sawe verstang. Mek afolo kere, mek dem chifuyere. Wan apchi maf mi ap negimong. Anoko sabota. Maar abi aba rek fuko sabota. Omdat hij nou een man, nou een leider, zijn dede in seks ranang. Zijn dede gisosegi ap chifunu, a generatief unu. Uno schrijf lo los na Facebook. E pot lo los na Facebook van man. U gebruik uw ting. Voor pot desani, sabe taki, daadwerkelijk sabode, fabode. En een woord toe elibi. Lik van schrijf in de Bijbel, tak ja en amen. Aleru tak we vergeten snel. Den sang toen denki. Aleru tak was slimme stemmer. Je to slim stemt toch? Met nu deze toch? Aleru aantal sani. Koop op de sata Facebook. Lik herinnering. Kono tek a familie. Pijn en leed. Dat Facebook. Kono teki wan sani di usabi. Taki anof me grap. Ko denki taki. Wa aantal wotu taki. Sa ungo denk bakasan taki. Fu herden usrefi en taki. Tak dat abeleru en dat abe tegu. Us da Facebook. Escrif wolo sani lek mamyo. Schrijf de wotu sa leru. Taka kong. Fucharu ka wang. Het maakt niet uit of jij een panesi of ingi. Het maakt niet uit of jij een panesi of snesi of blakema of suma. Aleru wansani. Taku de wang. Aleru taki libina moro mooi kondre sranang. En dat schreef uneshi. Dat schreef uneshi. Dat schreef uneshi. Dat schreef uneshi. Wees de klas aan een fake. Aan een fake. In was maar zo'n post was aan voetbalter zo noemde. E fe bribi of in bribi. Pos a realiteit. Sa leru. Sa tegu. I kan de piwani, i kan da eru po piwani. Pos wan san if MDP bouta. San a tegu no in a ting. Wan beelden de alai. Alai. A tegu furu. So we ake fiches. Mamyo. Facebook. We tekelek mamyo. Terwijl. Ulaswa leider. Saleru sani. Wallahi saleru sani bordu yaleti. Wallahi san tegu sani. Wallahi salibanga unu ena soru taki. Vandaag at de welen. Dameshi. Taku teken. En dan weet ik ook toe. Toe wiki lang heel rouw. Ta beri dadelijk. Gosribang ina berpe. Ta brondel ka weg nasi. Go bro ook toe. No doen toch. Maar is dong. Is suku likes. Tap say schrijfi. Schrijf sang a tegu letterlijk en figuurlijk. Taka ben potuf din afolok. Udinu servi. Mekula sa voor kisen toch. Zo de schrijf de sati. Ala te profu MDP. Walla mala. Nikeri koroni. Como wena mungo karkong. Para. Abe leru. Tak mi potuf din afolok. Udinu servi. Da las voor kisen. Mek disip sa. Dat omschrijf aan Facebook. Dat moet je post. Dat mi was je poti. Dat da potu. Voor dina volk. Kom in 2025. 2020. Dat we lassie. Dat corona stem massaal ge NDP. Dat we keri avant condoleance registers. Foto abi ma corona abi. Terwijl corona stem massaal ge NDP. Van hieruit meer actie NDP Paramaribo en hoofdbestuur. Tak. Laten wij weten en één ding denken. Dat bodo so teo taku nomlob wa leider. Umloba denki. Wa denki net de elibi. Kogi koroni. Waar gisteren ook toe. Wa overlijdensakte ook toe voor teken. Sommige teken go teken. Leg van foto e teken.
Lek van die kere teken. We hebben sakor ni gota ni keri. Fu abwang wa stektere kese fu teken. We kolonistem masalgi NDP. Isa omen bigis made. Isa omen jong op chinde. Ze want teken ook toe in dati. Omdat hij niet een persoon was. Hij was gewoon een spirit. Gisranang. Hij was iemand die niet bij mij onderscheidt naar een ras aan geloof. Ik ben door in hem, de gitori, dat behandel af direct. Overeenkomstig een woord zal schrijven. Dat geeft en is zal gegeven worden. Dat abe doe. En abaten zou we voor schrijven op Facebook nodig. En abaten zou want ik rep bouta of rep. Rep mi maas. Rep. Die alle fake. Maar succes ki e woord sang alibaba kajunu fuleru schrijven. Dat doen schrijven. Tot rep. Je die rep NDP rep bouta. Isa omeni funu. Zogenaamd ebriti maar weer lafu. Isa omeni funu. Wereldwijd. Nude. Isari. Masaranamang. E lafu. Omdat. Voor hun is het mooi gedaan. Het is mooi geweest. Maar God heeft gezegd in zijn woord. Mijn woord zal voorbestaan blijven. Mijn evangelie zal altijd gepredikt worden. Gero schrijven in een woord. Taka evangelie. Ik kan kibritin tigrik go. Tokyo yering. Een woord voor de ja en amen. Libisma. Kruisiging. Libisma. Marteling. Libisma. If a libisma ma voor me tegen, bota ben de dikba. If a libisma ma voor me tegen, bota ben de go langakba. Ayo, nasade. Ayo. Gedotaki, anodati. E woord na ja en amen. If the libisma ma voor me tegen, bota ben de langakba. If the libis malik mga yu, bota, bende lang agba. Ayo. Ana wot fugado. Dat die akare no. Dat wees dong. En ik met de voetjes. Ga nadenken. En weet één ding. Dat attaque altijd. A denki ne dede. One person edede. Maar denki ne dede. Je begrijpt toch? Unos dong, e wakti fa krimer. Unos dong, e wakti fu ade sanom de. Maar us don do denki dat anap sin fu kraje onsin. Is dat fly hebi? De ilas was maar in gezin. Want de eerste die je begin creëren, je creëert. Ilasi pa, ilasi ma, je creëert. De mobile biri supportering. Smokong. Den die do wasa beri, do wasa leg. Smokery baka. Smokery tanga laatste die. Omdat is dat te was meneer de Cross BV toch? Dat meestal je de andere stok. Natina firi toch, dat je in Spaan. Awatole de station Fukopanamo punto sa NDP op een apalo. Napchima af mi bota opo. Adina also no de Eren Rietveld. Mi vrouw gwanga en Kopanamo.
Wa antas ma bende, bota te kap chima af mi, amotap 30 yari. Na man bota be opa watele den station na Kopenhagen, dat pe fosi mit filia, sans vliet. Dat je denkt dat zo man inspiratie toch, ama inspiratie toch man, ama inspiration toch. Dat bijna inom sukkel, inom wankel, omdat nuans ma insrana no mantak botale de hogri. No one gardens ma insrana no mantak botale de hogri. No one gardens ma no mantaki di konen aleri hogri. Aleri altijd a denki. A denki v gomoro fara. Pode en a kango. Mi stel voor dat uno staatsbegrafenis. No. No, uno staatsbegrafenis. Uno wanneer. Wanneer fusang, fusawo dangen. Uno wanneer. Koroni ese optak. Uno staatsbegrafenis fusang. Fusang. Mi otego nu de me kusabi. Pirbosu mo otego nu de me kusabi. Takchan. Die je pour 25 februari. I pour en die konst don tok aan ma pampa. I pour en tok. Sorry ere. Sorry mensen. Die je konst don. I pour 25 februari. Sranam firo ma pichi. Fanen. Srefidensi kok. I pour aan ma pampa tok. Dus je naf gino egri staats eer begrafenis. Inaf ding no waning. Mi stel voor dat. Nobel First Lady, mo begi wansani op de eerste plaats. No, Chanobeli monde toch? Ja toch, Chanobeli monde toch? At de wereld weet toch? Gichan, wan foti geworden voor you. Tegen Chan, adi, chateau ete, futak nanga in, omdat die ilasi dierbare en ite bezig na tetra, in man control. Ino takanga Chan, if takanga Chan, me pora iri ma pampa sanere. Me begin te First Lady. Mi e begin te je Abrahams, mi e begin te je heer gang, heer top. Dat uno wan next. Te aanzien voor adede, voor pa, uw brada, uw messia. Abchim kado, uno wan next, yere, uno bemoeien aan next. Uno bemoeien aan next. Mino wani, uno bemoeien aan next. En a familie bouwt ze van hieruit, me begin tegunu. If we nou zijn kafter toch man. If we nou maar papa zijn kafter toch. Anga a fake voor VIP. Fake, here president Gwawan say, minister voor dibus of bibus Gwawan say, no man nom kong, no man nom kong na crematie, no man nom kong condolier, no man nom kong, omdat na so psychopath ode, sop ma papa psychopath ode, sike de modape, uno a shu fayan, anta heri koloting, boto so ben du fayan, a herting. Ik ben doen politiek vijand, ik ben doen vijand, alles wat fasie. En ik ben doen een probleempje uno insranang. Dus uno komt tegen jere. First Lady, me bige baru, me riba, me bige baru. If uno wana san kaster, temi belden geef me, muta apura. Ten belden ma muta kaskri kong. Da opori. No amonom de nagrematie verboten, uno wani. Uno wan vijand, no vijand uno wan dape. Mitaking, no afeto no lapi. So wat draai dol. Mi pa fesomen ya langa. Dat damros no, dat we kol me begu, geen staats eer, uno niks. To wani do durven dat we soru, taka volk amoro manda dan uno dat woshi. Dat was she. Make me pagorus in alle rust en vrede. Broming. Unom bering. Voor mij gote ke ede.
of in futu, of in ingewanden. Broming, hoe ik assisite kemi. Da unu of 4 happy, ta brong. Ta beri mina garantie. Me ka brong kimi. Sama papa si hupa gang talk man. A gang talk man. Tu ka futu talk man. Tu ka futu talk man. Talk. Tu ka futu talk. Tu ka futu talk. Uno ere next. O hatif kiri igis ma talk. Na hankara to itanga ma papa tu ko. Tu sufe yantis dong. Me bige tegu yere man. Me bige baru no. Me konta kik banang aladen staff mi. Mi oda der uno mek no increment pampan feyan komber bauta. Mi no wani. Te bige tegu. Ano skotis geen nga ma bombo klaat. Ernst kude. Mo me kusha duivel in mi no. Mo mi pareto. Mo mi kusha ma pampan demon. Aladen go santak mabida mo mek den kadoro si no. Ai. Dan ma papa sa no bruya tok man. Ai. Verstaan toch man. Mi no ere next na mi moti mi life mi man. Samsa. No lo mi man. Na mi kelde de mi leider. Sango no. Mi no was chan. Mi no was no enkri man. Mi no was a feyan. A feyan no mus de. Dape. Mi no was a feyan. Ai. A kel fit lang a feyan tikba. Hey. Ga even. A kel fit lang a feyanskap. Hey. Ma fete ma fianza, ma isa bola nga me fete no? A me fete sa fete carrière mi man. Fete carrière nga fete nga system international, national, in country na gado baskeren botes. Ifa mina nga you de man kiruk ba. Fete carrière so vila me fete nga a system, a rex sa muziek vier. En gado karing, da wol dat was dong, play. Of is de man. Te buscon resmane toch? De nero, de feest hier die. Te de beri, de play poku. Te geboren buscon dat de kriwan. No sabe veel trouw. Teufel. Uno schrijft no ma papa san onder mi postje, mi man. Arki mi life so niet moet mi ma papa life here. We begin tegu. Me kan no go pemi no one here man. Am life. Uno schrijft next. Je arki tanga dape. Arki. Rauw. Buskondre. Die geboren de kree. Tire de play poco RD. Conte man. No go live gismaere. Mi go live gi international. Da we no demi live. Tem dealing. Afu go arki aan YouTube. Maar if je daar in een schrift next, heb je begonnen. Als je nog af enkele feyan voetbalters in de 40 jaar in een office of sang, met takikba, no zo opori. Hey Melly, me bige tagi. Isap mga contact, me riba usabi toch? Me bige tegu, no mane bopal. Ingrid bouters, alla fasi big up. Ye taki am brong mi pamus brong asisi muktoro de gase legne opo yara man legne opo anwa frinchera anwa gangster legne opo yara mi eigenlijk toch is van familie denki mi wa bir bota ingesloten kren voor sida bakarati da we ro na familie ja toch mi wa mi kama beri ingesloten kren gewoon aan beren iwan gesloten kring. Bron iwan gesloten kring. Dan bakarati da usame ka volk sabi da ukawa. Ai. Dat die moet tego. Goedemiddag. Ik zou voorstellen dat dit mijn tweede onderwerp is van mijn live. En ik wil de mensen aan ieder vragen die mij volgt, die bereid is te volgen
Liever luister je gewoon. Liever luister je gewoon. Liever luister je gewoon. Begrijp je? Liever arkie gewoon. Want ik had al beloofd, mijn lokos morgen in mijn life, maar mijn parade en ook geen promise idee. Maar liever arki gewoon, liever uno, isabi toch. Liever uno hype me. Ai. Ik ken daar net. Het heeft geen zin om onzin uit te kraaien. Jullie slimme stemmers. Me kies je aan dit soort idee. En als mijn rust verloopt, dat ik oké, mi padde en mi ap recht voet ik mi egi passie, dat we kost me. Dan aga via pi daga abob dagwa a 20 dago so ma mi padde mi patoch dit toch no maar no konta kan mi toch man. Toch if koron schreef ubo wansela over dat mi ap recht fugo wantra presi toch man. Go suko huisvesten toch man. En dat is de verschil. En dat is je verschil. Dat is de desani. Bouterse de MDP centrum no apno a Libi. In Coroni. Kan je anaf Libi ap Libi gimi? Maar gitrasma aplibi in een gemeenschap toch. Dat we een bestuur akkoroni sana import nat. En we mijn bestuur hè. MBP een bestuur akkoroni sana import nat. De een kijkt naar de ander. NDP bouwt de partijvoorzitter tevens oud-president. Een bestuur voor MDP akkoroni vergadert de dienst voor Kawang. Aparte centrum na no alibi. No alibi next. Terwijl op alle resorten, alle districten de man in rouw in de man fassi. Coroni alle me focus voor na feest voor 31. Alle me focus 31 broko in Wageningen. Allemaal focus stati face ja. No man is go face in een rouw voor wat leider sa leiding. Dat toeëren dat ik wat prominent lid harik motor dat we begin in Franse weng brooi. Akel de no liba partij nabi akkoroni ja. A centrum de uit de dosso. A centrum nabi. No libi aparte centrum corona abi. Maar wat legende de. Wan paf osre, wan paf ching, wan kondre baside. Partij centrum coroni no libi. Mbafrigeri. Fostamara de mo potwan condoleance register da pena coroni. Fu coron man kan go teken. We coroni na NDP. Coroni ben de NDP. Asu taking. Dat wis aan NDP tak misabi de mogo teken. Want corona man wis van de andere partij de man wil boten persoonlijk. Abob mogo teken.
NPS mogen tekenen, VIP mogen tekenen. Waar arrestes daar corona. Arrestes daar corona. Inaf reizen, daar corona. Dat schrijft abusief NDP, maar pota corona. Nikeri abi, dapi abi, so abi, so abi. Je volgt social media toch? Weet je ook kolen internet, ik volg mamio, takis masani. Doan bigi paf konrede, dat corona. Amama pate centrum ana libi. No nyane bori, no enkele muziek neerdraaien. Je vier gewoon afwezigheid. In een vier aanwezigheid. Stel het jullie allemaal. In de baflop bouta. Maar in een parte is maar tabe kakorni de be mota osoko arki sabe taki. Ishi me go terug sak samme taki mi eselaim. Inaf de NDP maar tabe kakorni allemaal be mota osoko arki sabe taki. Ja of nee? Me was maar schrijf in mijn comment nee. De botossen ben kakoroni. Ik ben kan de partij A, partij B of C. Ik ben motoren ko arki. De kringbosko boeven naar de kringwoord. Het is waar, het is toch waar. Het maakt niet uit via Abapor of via P of NPS. Dus maar ben motoren ko arki. Papa bouta akoroni. Die anode dat koroni normaal geen belangstelling. Een partij centrum na Libië. Pabo stuur voor NDP de economie man. Alles aan ben taki e controle. Alles aan ben taki na ten controle. Ja toch. Ube ba jongeren of NDP, PDND. Faisal Abdul. Ik ben kakro dan om niet chif para. Mooi meis pa meid. Kanga de nu dan. Nu im kanga de. Ko ondersteun corona toch. Ko je hebt corona voor rouw en heen gaan voor president. Ja toch. Ja toch, ja toch. Ja. Power. Ja toch. Abdul, nu im kanga des ma a paar mota para. Je hebt besang chime, trawambele bradi traw. Kanga de nu ko ondersteun corona. Dit bedoel ik toch. Dit is een beetje kaarten toch. Corona in ook laten toe dat legende de centrum sa aba corona in Heesranang MDP aba centrum vindt na corona de ma eigendom corona de intrapresa jurde euro o ser a jurde ma euro to dape alla presa jurde ma euro ma corona a centrum naf de mansere fi de ma eigendom toch goluku anaplibi goluku ikare kono da corona anaplibi ma botel se de mijn leider, de partij, de mijn ex-voorzitter, de mijn ex-president. Gelukkig partij Centraal Corona. Ligi, no, ligi. Ja toch man. Ja, MDP, botale rugba, unam lop en uloba denki sa etego. Isa omenis man lop bota, maar de wakaba kama omen denki. Oma denki veng, aman tegu toch. Als zomaar tram voor is post den sani voor aman. Ah, we post den voor zorgen wat ik ben naar bota. No. Mi post foto voor bota sana Lucille. Mi post foto voor uno. Maar ano me soru no. Asor me soru. Wa man san de vredig lieve mens. Soma insra na no awan futa nga bouterse da ayune be wan go meki. Wie in Suriname no apwan foto voor bouterse insra na. Eigenlijk mi ka warwan betel. Me dagsra na uit. Laatste les was je bouterse in augustus. En voor me awan foto voor bouterse
Sa ik in augustus van zo'n shemoro. Ik kan kakorni, kontek honing, kokosolie, gestoof, azijn. Ik kan kong, tek agumeti, ik kan kong. Bijna heel snel op een foto buiten. Maar te put op Facebook, en of toon is maar, dat hij op een foto. Te put je toon dat kijk hoe vredig lief hij was. Om een foto chan abin hier sranang, angasma. Om een foto chan abanga sranang. En minuan ko te pasan, is sranamang uno forcer na stas eer en zo. Mi give me opleiding ik ba, mi give me opdracht ik ba. Mi pamu krimeer aan bro abek naar si. En mi give ik advies, unom horen tum silang in eis. Mi no wani. Dus zo snel mogelijk. Ik alles aan go om de rug. Want januari zei kon toch man. Toch primera man. De onfocus no. Onfocus no. Januari. Toch primera man. De onfocus no. Ik ben tegen batok. Je loopt wel leider. Je loopt wel denken zei libi. Je loopt wel leider. Lek sang Yusref kan ding. Dat de dat tuwiki iro tuwiki to lek fataki tuwiki uro bakara da kaster ifrigitik ba ala kaster ifrigitik ba dat abe bedoel te we post toch man uno post tak ubentang sorry wat ik ala fasi aben doan libi man aben doan smasambente tussen in volk ai ada uno sawe take me to we post den foto. Ada uno o farawe sheng an sawe skrif of sawe taki. Allemaal skrif. Allemaal skrif. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. Mitaki bouterse voortbestaan. Wij moeten koesteren vlibangen. Samantaka voortbestaan voor bouterse. Adenki. A ideologie van partij om koesteren aan tambesta dat me bedoel aan samen schrijven. Mine schrijf rip, tot kaka rip. A voorbestaan voor ex-president Bouterse me pa mo om koesteren van Talibi. Dat tu moest doen. Kapot de moro mooi foto, van je bij Brazil. No, alan dat netje moest gaan Parijs. Bouterse beleren ook toe dat NDP'er oru schreef kalm. Want de mensen kujugu in akondre NDP unogo sukujugu. Ama beleren oru schreef kalm. Den staat onze schrift onder de postfoon. He die we schreef rip. Zo te kaulo rip. Nee ribbe, nou ribbe. He die rip bouta. Zo dan schreef hij sang ama metegu. Baka de malisa 20 jaar ja man. NDP oru schreef kalm. We no party na so lobby. So na script de santi. We script olo kakasani. Olo lo post. Da we reageer onder man post. Ulip den fake sani. Akel aksukba voor ref kalm. Akel tay gugba so lobby party. Om hels alasma. Olo kakapos. We te kade def bouta le kwa sot mam yo kasani. Schrijf den tekst abelero. U frigitik batoli fatak sarama u frigiti snel. Den slimme stemmer voor foto. U schrijf den tekst abelero. Wa heer die op het foto a foto. Maar dat pe u stemme weg toch? Ja toch? Dat pe matura win bouten toch? Foto toch? Wanika toch? Den slimme stemmer toch? Dat hadden de nu de compleet as of witte voetjes. Niemand had ruzie met Bouterse. Geen Santoki, geen Brunswijk, niemand. We gaan
elke keer onder postfusma, of alles wat kis akkefietjes zijn. We use our brains, we use our verstand. Daarom ik heb een zingetje altijd, op ik max nemen. Adjosi, nawa wotu, santranga futaki. Ik ben de een favoriet pokoe. Te je luku, dinsani, se so mindri. Dat je actie, je schreef even bribi. Bikawa kondrelek sranang, dinsani si, nomak mit wie. So men gudu, so wena kisma, not necessity. Walotori, ajesani, trasmane bribi. Ma ben tegui, ana ben soru, taka ide mustalibi. Masrabota, se ben taki, anos meishi. Ai. Trai prisiri, trai briti, madamistas ma esari. Telukin den birti, chinengri, schrift nama bribi. Omdat de ben sabi, tak masaragado, ben potwama inalibi. Insranang, en sumana mandati, na masarabota, tide alas libi. Yes man. Yes man, 100% me man. Kuno fita condoleance. Kuno fita stas eer. No. De mens wil, maar God bepaalt. Libis ma wani manakado e bepaal. Ik ben tegen altijd taka onzichtbare hand o zegevier. Ik ben tak ook toe slapeloze nachten. Maar zo ook toe ik ben henneru tak donkere wolken e hangen boven alle luchtruim. Zijn jullie alles vergeten? Zijn jullie alles vergeten, Sabien Taki? Ik ben zingen toch naar Oseer. Ja, toch am de masamiti. En dan ben je masamiti. Laatste vergadering samen gaan naar Oseer ben de. Wan kader meeting dus. De topper onderling bo meeting en. Dat ben voor het laatst. Sranamang. Amasamita man. En tegen theorie van augustus uit. Dat had ongeveer voor geen 5 maanden. Je begrijpt toch? Daarom heb ik altijd mijn looptak was aan libismano abong. De metak libismano abong. A woord letterlijk en figuurlijk. Dens maar die sab den bon den sabi. Min heb contact de goeie in aangesproken. San na la di koop. Libismano abong. You say du bon. Ki libisma. You abong. Libismano abong. De actie met taxeren met mijn taxo. Dan moet tegen zeggen dat Jezus aan het kruis en Barabbas vrij en loslaten. Ik kan stellen je voor dat bijkans 40 jaar lang libis mee vertangen je. In tranga in een aifgado. Voor een bescherming bewaak je. Want dat ik bij Faman je op last libikba. Lekwa eenvoudig libisma. Maar 40 jaar lang, meer dan 40 jaar lang about is fiti
Voor elitisas manowangi. Onacceptabel. Sani samsa. Ja, daarom ik hier een kruis mag. Alle nabestaanden, iedereen. Sa is zoek achtervolgen, man. Sa 2 jaren. Jullie dagen zijn ook geteld. Alik van Jezus vaste fetek neti. Tapuan bergi. Ano nyang, ano dringi. Na meer dan 40 jaar u fit batrabouta. Voor Sandi unoma sabi. Tok we fitting. Tok we fitangeng. Ano boom zou doelen klibisma. En daar heb ik met taki. Jezus aan het kruis. Barabbas vrijlaten. Na dat toe doe. Alla hoge priester. Alla man. Alla geleerde. Alla man. Sabe snapu baka proces voor 8 december. Hoe die schrift de geteld. In een nef koning Jezus. Want die arectie gevier. Dan gaat het tak komipching. Komimamching. En een matel. En een struggle. En een feti. En dong. Dan gaat het tak kong in een rust. En dat uno be acceptelijk volk tano. Uno allemaal zijn 40 jaar langer. Affichi falibisma de ingron tapu. Affichi se de bekomt libisma na boom. Feita que eres ma e fomi, smele baka. Ano play sanere. Feita soveel jaren mai feita ngai. Voor leti sadem gi de no one dem vertek. Je poer 25 februari. Je collect president. Je poering. Sana reden. Sana issue. Van die mandal die het rekonderen. Die radeloos bakkan stuur. Want je eerste actie zijn je play. Die te kakonderen abraad. 25 februari. Je poeren direct. Je schrapt boeru. Tapa kalender. Zonder enige reden. En nu gaat elkaar in. En wat is jouw plan nu? President, sana je plan no. Sana plan B voor you no. President, mijn actie van hieruit. Hij is niet meer in leven. Sana plan 2. De nabestaanden zijn 5 jaren lang. De money zou je potten in fondsen. De money zou je potten in fetaman. De money ben ik in de trasani. Zou we doen een plan B. Hij is er niet meer toch? Bouwdussen, de morgen toch? De nabestaanden, we zijn een familie, de nabestaanden. Zou we doen nou? Was span waar ik zag tegen NDP nou? Zou we doen nou? Hoe tem je nou? 40 something jaar, je hoeft het man. Sang, Bausranang. Jere finishan hoor. Woon je brood met brug. Woon je brood met Kopenhagen brug. Dat eerste broodje sang gide man bouwtabon. A broodje finer dan man bouwing. Is er om een broodje in Srana weer reepsa. Na bouwtussen bouwding. Mooie focus op Bosjebrug en Kopenhagen brug. Maar hier naar brug. Saramaka brug. Na NDP bouwtabon toch. Na bouwtussen bouw en osso gisranan toch. Na bouwtussen mixranan komt op een wereldkaart toch. Na bouwtussen mixtasolie komt van de grond af toch. Na bouwtussen bij een student goed toch af voor bakka toch.
Na botoso, bawoso, in Heesrenan toch, alle district toch. Na botoso, je hebt sa 40 dus maar Heesrenan toch. Na botoso, dankzij botoso, om men maar na miljonair in Heesrenan toch. Dankzij botoso, sang glas liberty. Dankzij botussen. Salas libitide. Mek Sranang. Mek Paramaribo. Mek Bwanika. Mek Koroni. Mek Nikeri. Saramaka Karkong. Apwansani namens een regering. Us de pronken ono de. Sa unu do. Us dono e focus in beri aan een staatseer. Alle eer aan de Heer. Geef aan Bouterse wat aan hem toebehoort. Geef aan de koning wat aan hem toebehoort. Lekker regeren in helaas niks, in helaas in verdien niks, in helaas niks ook doe tegelijkertijd. Maar tegelijkertijd, je bewijst dat je wat actief lobby. Maar nee. Juansor Holland, dat zei dat je dat mim doe. Terwijl die Holland i val. Een beleid die gebaseerd is zonder succes. Een beleid die uitgevoerd wordt met pijn, smaad en leed, bedrog, leugens, tegenover een beleid met succes. Want afgeschil na omen oso yu bouw. Afgeschil sa en bouw. Afgeschil sa yu bouw. Dat je kon acties aan de man voor onschuldiging, mi mars. Zo gaan wij niet met elkaar omheen. Vandaag is het jouw dag, morgen is het mijn dag. Maar alleen om te zien dat wij die nu denken dat we steen zijn of rots of whatever, ons dagen ook geteld zijn bij de Heere. De hemel en aarde gemaakt heeft. Dat nou verschil, ja. En laatste massa meteen saboten behoren, kader meteen, pe afvalok doso. Dat pe koroni kisa occasie. Omdat luku koroni op zichzelf, mi op zichzelf. Mi geboren in Athene Vrefo. Mi geboren in 1980. En lig van het veld ja zo. En van partij de sang en onderstreep a gedachtevoer MDP sang in roken eraan. Dan kan tegen na enige partij sam ontmoet na ABOP. ABOP eerlijk. Eerlijk is eerlijk. Realistisch. If me go denk terug en mek alasan mee, dat die gaan taki ABOP onder Lenne voor de Brunswijk, Abi Assem, gedachte, saboteurs Abi, omdat kan je otaking, tak soort ABOP nee, kwa kasanya, so sumana masan 3 life boy. Waman tris mi ma pampa life boy. E suma dem ma pampa man boy man. Hey, shit up man.